Goedendag lieve mensen. Welkom bij Met Hart en Ziel voor Suriname, een nieuw tv-programma van Matapi TV in een heel nieuw jaar. Daarom allereerst de beste wensen namens het team van Matapi TV. Vandaag zijn onze gasten mevrouw Cheryl Dijksteel, DNA-lid, mevrouw Diana Poki, politica en voormalige minister. En aan het eind halen we Michael Soedama binnen. Hij is bestuurskundige en politicoloog die aan het eind van de discussie zijn opinie over het geheel zal geven. En last but not least, want de allerbeste komen altijd op het eind, hè, het lekkers voor het laatst. Mijn gastpresentator voor vandaag is Dennis Eduard Belfort. Goedendag ook van mijn kant, lieve mensen. Gayatri heeft het een en ander al aangegeven. En ik sta haar vandaag bij, mogelijk in andere uitzendingen ook. Maar wij gaan uw gastvrouw en uw gastheer zijn in deze uitzending. Hartelijk welkom. Ja, dankjewel Dennis dat je er vandaag voor me wilt zijn. Even voorstellen allemaal. Ik zal even kort iets zeggen over mezelf. Ik ben Gayatri Soedama en zoals u reeds heeft gemerkt, ben ik vandaag uw presentatrice van Met Hart en Ziel voor Suriname. En dat is een discussieprogramma met een open houding en respectvolle bejegening binnen de kaders van fatsoen en wet en regelgeving. En dan gaan we verder met het opstellen. Ik zou Dennis eerst willen vragen. Dennis, kun je kort iets over jezelf vertellen? En misschien ook meteen even aangeven daarin in jouw verhaal hoe jij jouw hart en ziel voor Suriname tot uiting brengt. Mijn naam hoef ik niet meer te zeggen, want Gayatri heeft al de namen genoemd. Ja? En ook al zou ik ze noemen, is niet meer om mijn naam, om kennis te maken met mijn naam. Maar ik heb van mijn ouders de naam Dennis Eduard gehad, trots op. En de naam Belfort, mijn ouders hebben zo geheten, mijn kinderen heten zo, mijn kleinkinderen heten zo. In het dagelijks leven ben ik voor mijn inkomen treinconducteur bij de Nederlandse Spoorwegen. Daarnaast betrokken bij Matapi TV als hoofd van de presentatie. Ja, ik doe ook samen met de rest van de crew de redactie. En ik ben daarnaast ook radioprogrammamaker bij Radio Grani in Amsterdam. Mevrouw Poki is ooit eens een keer al bij mij in de uitzending geweest. Ja, heeft ze nu een gezicht erbij. En daarnaast ben ik ook wel bijbelkundige. Ik ben politicus verbonden aan de politieke partij Denk in Nederland. Alleen nu niet meer actief. Mijn hart en ziel voor Suriname ligt eigenlijk in alles wat ik doe, ben ik gericht op economische weerbaarheid, educatieve ontwikkeling van Suriname. En zo zijn de programma's waaraan ik deelneem, Gayatri, ook die programma's die weerbaarheid, die bewustwording naar boven trekt. Zodat men weet dus dat wij, ook al zijn wij in diaspora, ons daar echt hard voor willen maken. Ja. De opbouw van Suriname, dwars door alles heen. Nou, ik weet van het AOW-gat, of tenminste het AOW voor onze oudere mensen. Hè? En daar heb jij een voortrekkersrol in gespeeld. Ik ben bedenker, medeoprichter, eigenlijk initiator van de stichting, het overkoepelend orgaan bestrijding AOW-gat Surinaamse en ex-koninkrijksgenoten. Het zou ons misschien een beetje te ver voeren, maar ik wil toch eens een beetje uitweiden als je mij dat toestaat. Heel even. Het AOW-gat, in 1956 is er een wet aangenomen dat behelst dat een ieder binnen het Koninkrijk der Nederlanden voor een oude dag recht heeft op AOW. Suriname is vanaf 28 oktober 1954 tot en met 24 november 1975 onderdeel geweest als koninkrijksdeel, evenals Nederland. Ja, want Nederland is een koninkrijksdeel en geen staat. Het is wel een land, maar geen staat. Ja, op
binnen het Koninkrijk der Nederlanden. En het staatshoofd heeft in die wet duidelijk laten opnemen in de preambule de gehele bevolking omvattende. En wanneer het staatshoofd praat over de gehele bevolking, dan praat het staatshoofd over de bevolking van de staat waarover die staatshoofd is en niet van een deel van de staat. En dus dat was het Koninkrijk der Nederlanden. En met allerlei foefjes en omwegen probeert men dus dat deel te omzeilen. Maar ik hoop dat er ooit eens een keer, ook al is het vanuit de Surinaamse gemeenschap, een staatsrechtsgeleerde en een Neerlandicus zal opstaan die de juiste interpretatie kan geven aan vooral die woorden de gehele bevolking omvattende. Ja, de rest laat ik even, want er is al zoveel over gepraat. Ik ben voorzitter geweest van Stichting Hoop, maar omdat dit iets meer trekt, heb ik ook mede daardoor mijn ontslag daarin gediend, zodat ik mij meer kan richten op educatieve, informatieve programma's bij Matapi TV en op de radio. Ja, en dat is nog maar een beetje van wat jij allemaal doet, maar ik ga, als je het niet erg vindt, over naar de gasten. Ja, Cheryl, hallo meid, welkom hè. Kun je je kort even voorstellen en iets over jezelf vertellen en ook hoe je jouw hart en ziel voor Suriname tot uiting brengt? Nou, ik ben dus Cheryl Dijksteel, ik ben 48 jaar, mijn moeder van 2, mijn partner van 1. En ik heb veel gedaan, ik heb recht gestudeerd, ik heb public health gestudeerd, ik heb bioethics gestudeerd, ik heb veel gewerkt. Eerst als jurist en daarna als gezondheidsdeskundige. En op een gegeven moment, want ik ben in 2017 gevraagd om in de politiek te treden, maar ik had daar echt geen zin in. Ik ben van huis, zeg maar, van nature en wetenschappen. Maar toen het heel erg slecht ging in begin 2020, dacht ik, toen heb ik gezegd, oké, CHP, jullie vragen me al 3 jaar. Laat me kijken of ik mijn krachten kan geven om dit land verder op te bouwen. Dus zoals ik het hoor, u bent los van het feit dus dat u wetenschapper bent u zich meer ook gaan richten om via een politieke weg uw bijdrage te leveren aan de opbouw van Suriname. Dat klopt. Op zich, wetenschappers, ja, dat kunnen ze daar ook gebruiken, hè? En volgens mij ben je ook heel erg betrokken geweest bij toen een COVID-uitbraak daar was. Dat klopt, dat klopt. Ja, je hebt mijn krachten gegeven. Maar ook op juridisch gebied is een pre als je los van gezondheidsdeskundige ook een juridische achtergrond hebt. Want dan kan je veel met de wet doen en dan kan je veel ondersteunen, wat niet, wat wel, wat is toegestaan. Toch? Het is een nieuwe situatie geweest voor Suriname, een moeilijke situatie. Dat is een uitzonderingstoestand dat vergt toch wel, je moet inperken mensen hun rechten, dat vergt toch wel behoorlijk wat kennis. En dat heb ik goed kunnen gebruiken. Ik ben dankbaar dat ik dat heb kunnen doen, dat ik mijn bijdrage heb kunnen leveren. Het was een kleine bijdrage, maar ik vind dat het al goed genoeg is. Ja, het is een beetje schipperen tussen menselijkheid, weet je wel, en toch wel een wetenschap, hè? Kun je je even voorstellen en ook even aangeven hoe jij jouw hart en ziel voor Suriname tot uiting brengt? Ja, vanuit deze plaats groet ik de kijkers en luisteraars. Goedemiddag vanuit Sweetie Sranang, Odi Alasma. Ik ben Diana Pokkie, Diana Marilva Pokkie. En van huis uit ben ik leerkracht. Ik heb economie gestudeerd op IOL. Later beland in de politiek. Het is mij gevraagd. Ik heb niet zelf voor gekozen. Het is mij gevraagd voor 2010 om de politieke partij BEP te ondersteunen. Vanaf toen, zeg maar 2009, 2010, actief
in de politiek. Ja, kijkend naar hart en ziel voor Suriname. Ik ben eerste kind binnen het gezin, dus van mijn ouders. En van huis uit heb ik geleerd om 100% in te zetten. Alles wat ik neem, alles wat ik doe, probeer ik het met hart en ziel te doen. Ook in de politiek. Dus later, vanaf 2010, zou je zeggen dat ik fulltime in de politiek zit. Daarna heb ik geen lessen meer verzorgd, hier en daar. Als ik het nodig acht, dan stimuleer ik ondersteun studenten. Vooral als het gaat om het vak, zeg maar, economie. Bij ons is het op het VOJ-niveau. Gaat het om boekhouden, handelsrekenen en handelskennis. Dan ondersteun ik in mijn vrije tijd. Ik heb 4 kinderen. Dat vergat ik even aan te geven. Okay. Ja. Mevrouw Pokkie, u bent bij mij geen onbekende. Uw familie ook niet. Nee. Uw familie ook niet. Ja? Want ik weet dat u uit een familie komt, onderwijsfamilie in Brokopondo. Uw vader was schoolhoofd toen ik nog daar politiecommandant was in Brokopondo. Schoolhoofd van een van de basisscholen daar en ook nog daarnaast leerkracht op de MULO met meneer Strijder. Dus en andere ooms van u ook wel in het onderwijs. Dus dat deel van de achtergrond ken ik wel. Ja, want ik had eerder niet aangegeven dat ik politieagent ben geweest in Suriname en hier en daar heb gewerkt. Dus ik ken mevrouw Pokkie ook nog als een heel jong meisje. Maar goed, daar gaat het nu niet over. Het gaat om hart en ziel voor Suriname. En ik heb u beiden gehoord en u geeft aan dus dat u nu vanuit de politiek uw hart en ziel wil gaan uiten, want u heeft het al gegeven aan Suriname, maar wil gaan uiten in en voor Suriname. Gayatri. Ja, ik wil toch nog iets vragen wat me te binnen schiet. Diana, je bent ook minister geweest, hè? Jawel, ik ben minister geweest van... ik ben 10 jaar parlementslid geweest. 2010, 2020, in de periode 2010, 2020. En juli 2020 ben ik beëdigd als minister van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, toenmalige ROGB. Ja. Oké. En je hebt een nieuwe weg ingeslagen, begrijp ik, zeg maar, van social media, onder andere. Vanaf zeg maar 29 september 2023 ben ik officieel toegetreden als lid van de Nationale Partij Suriname, NPS. Oké, kijk, dan zijn we helemaal geïnformeerd over wat je nu doet. Want ik weet dat je daar... Dat mag ik niet vergeten, hè? Nee, dat mag ik niet vergeten als fulltime politica. En je bent druk bezig met de campagne, begrijp ik. Nou, succes daarmee. Helemaal. Ja. Yes, mijn campagnejaar is per 2 januari 2024 gestart. Oké, succes ermee. Yes. Aan de hand, zoals jullie al eerder hebben we informeel aangegeven dat aan de hand van 5 vragen gaan we de discussie op gang brengen en voeren. En we beginnen bij de eerste vraag. En dat is: wat heeft in uw optiek de staatkundige onafhankelijkheid van Suriname ons gebracht? De staatkundige onafhankelijkheid van Suriname. Als we daarover praten, dan denken we aan, dan gaat het om 25 november 1975. Voor mij betekent het heel veel. We hebben ons volkslied gehad. We hebben onze eigen vlag gehad. Dat wil zeggen dat we onze eigen identiteit hebben gehad. Hè? En als we praten over volkslied en eigen vlag, zijn zaken die ons allemaal binden. We zijn volwassen geworden.
We staan op onze eigen benen. En we konden vanaf dat moment bepaalde, ja, heleboel zaken zelf beslissen. Waarom zeg ik een heleboel en niet alles? Als land sta je niet op je eentje, hè? We zijn deel van de wereld, dus dan, we zijn dan afhankelijk van elkaar. Landen zijn afhankelijk van elkaar. Maar vanaf dat moment konden we bepaalde zaken zelf beslissen. Onze eigen mensen hebben ons volkslied zeg maar ontworpen. En ze hebben duidelijk onze gevoelens op papier en dat maakt ons trots. Kijk, als persoon zeg ik altijd, we moeten niet focussen op zaken die ons scheiden, want daar gaan we niet uitkomen. We moeten altijd focussen op zaken die ons binden. Dus, en dat is gebeurd op 25 november 1975. Welk deel van het Surinaams volkslied, zowel eerste couplet, het Nederlands couplet, als het Sranang couplet, welk deel spreekt u het meest aan? En in het Nederlands deel? Ja. En in het Nederlands deel? Nederlands deel, ik focus me meer op Wisafeti Gisranang. En als je een echte Surinamer bent, dan moet je beseffen, als je je volkslied kent, dan moet je beseffen van alles wat je onderneemt, wat je doet in het leven, moet je uit je hart en je ziel, moet Suriname gericht zijn. Dat is voor mij het meest belangrijke. Ja. Oké, Gayatri? Ja, nou, dat is het is duidelijk. In ieder geval strijdvaardig hoor ik. Cheryl, wat heeft in jouw optiek de staatkundige onafhankelijkheid van Suriname ons gebracht? Een unieke bevolking. We waren al uniek, maar we hebben met de staatkundige onafhankelijkheid hebben wij eigenlijk een unieke bevolking, een soevereine bevolking zeg maar, is geboren, om het zo te zeggen. Ik denk dat de heer Uiterlo Weilen dat ook zo zegt. En dat maakt ons zo mooi. Die unieke bevolking die we hebben, dat is voor mij het meest belangrijke. En ook wat mevrouw Pokkie zei, dat wat ons bindt. Hè? Wanneer je denkt aan Suriname en je denkt aan Surinamers, dan het eerste wat in je opkomt is de verschillende soorten culinaire hoofdstandjes. De mooie dingen, de mooie klederdrachten. We denken vaak niet eerst aan de uitdagingen die we hebben gehad in de afgelopen tijd. We denken eerst aan de mooie dingen, de dingen die ons binden. Kijk maar naar eind van het jaar. Zoveel Nederlanders zijn hier, Surinaamse Nederlanders, en genieten van de tijd. We denken aan de hoogtijdagen samen met elkaar. Dat is het eerste waaraan wij denken. Dus ik denk dat de staatkundige onafhankelijkheid van onze Republiek Suriname ons vooral die unieke bevolking die nergens anders in de wereld voorkomt, dat het ons die unieke bevolking heeft gebracht. En om te noemen twee zinnen uit het Nederlands gedeelte en het Surinaams gedeelte van ons volkslied. Voor het Nederlands gedeelte is het voor mij belangrijk hoe wij hier ook samen kwamen. En voor het Surinaams gedeelte is Tranangrong Ekari, Tranang Ekari. Als ik zo naar u luister, ja, want u heeft ook nog de heer Uiterlo, en dat bedoelt u lieve Hugo, aangehaald. Wie nou wang, wie nou familie man. Ja, en het andere lied ook toch, want het Tranang Kiswamang King. Toch? Ja, 25 november, Sranang Kiswamang King, Vaning. Ja. Geboorte van een, van een unieke bevolking. Ja. Nou, het is wat dat betreft met het volkslied voor ogen duidelijk dus dat het volkslied alvast bij u tweeën zeer pakkend is.
Maar alleen van het volkslied kunnen wij mensen, de Surinaamse samenleving, dat breder is dan de samenleving in Suriname zelf. Want Gayatri en ik behoren ook tot de Surinaamse samenleving. Alleen wij zijn buiten Suriname. Hoe kunnen wij met politiek, wetenschap, ja, onderwijs, dat allen bij elkaar brengen? Zijn we nog bij de eerste vraag van Gayatri. Ja, hoe kunnen wij dat samenbrengen? Ik ga even weer dan naar mevrouw Pokkie en dan hoor ik mevrouw Dijksteel. De vraag is hoe wij met de Surinaamse samenleving, zowel in Suriname als in diaspora, ja, zodanig één kunnen worden dat wij economisch, ja, en educatief Suriname vooruit kunnen helpen. Kort gezegd. Met hoe we zo samenkwamen. De Surinamers buiten Suriname. Eigenlijk, ja, ik heb geen onderzoek gedaan. Maar als we praten over Surinaamse diaspora, dan weet ik niet waar aan het ligt, waarom het niet lukt om bepaalde zaken te realiseren. Er zijn zoveel projecten, er worden zoveel projecten uitgevoerd, maar op een of andere manier zien we dat het niet gaat zoals we willen. Dus een betere communicatie. En als we bezig zijn met bepaalde projecten, dan moet het echt gericht zijn op duurzame ontwikkeling. Toch? En je moet het geluk hebben om de juiste Surinamers, om te kunnen samenwerken, om de juiste Surinamers tegen te komen die hart hebben voor Suriname. Dan wil ik meteen de swing maken naar mevrouw Dijksteel, om even aan te geven hoe zij kijkt naar de juiste Surinamers die hart hebben voor Suriname. De juiste Surinamers die hart hebben voor Suriname. Ja, ik denk dat iedereen hart heeft voor Suriname. Het ligt in het woord wat mevrouw Pokkie heeft gebruikt, communicatie. Ik zou zeggen, ik zou de vraag met één woord beantwoorden en dat is dialoog. Elke Surinamer is voor mij de juiste Surinamer. Je moet gewoon dialoog hebben. Je moet goed met elkaar kunnen, zeg maar, overleg kunnen voeren. Pokkie zei het al, communicatie. Het zijn ook de waarden die jullie hebben genoemd in de instructies die jullie ons hebben gegeven. Hè? Respect voor elkaar, liefde voor elkaar. Daarmee begint het. En als je met die waarden dialoog aangaat, dan denk ik dat elke Surinamer zo ver kan komen. De ene heeft misschien meer tijd nodig om daar te komen, de ander ietsje minder. Maar ik denk, nee, ik ben ervan overtuigd dat met dialoog, goed overleg, helder, duidelijk, met respect, dat iedereen zijn krachten aan Suriname zou willen geven op de manier zoals die persoon dat wil en die persoon dat kan. Nou, dat is wel fijn om te horen. Ik hoor tot nu toe alleen maar positieve dingen en ik ga steeds meer denken van, ja, in de kern willen we allemaal hetzelfde, hè? Ja, maar hoe komen we daartoe? Het brengt me tot de volgende vraag even, van wat ik wil stellen. Wat heeft in jouw optiek de decolonisatiepolitiek ons gebracht? Er zijn hobbels geweest, maar zeker eigenwaarde. We komen van ver. Als je kijkt naar een staatsolie, je kijkt naar een televuur, je kijkt naar Brasalco, je kijkt naar onze economie die een sinusbeweging heeft gemaakt sinds de onafhankelijkheid. We hebben hobbels gehad, we zijn nog niet waar we moeten zijn, maar alles wat is gebeurd heeft een reden gehad. En ik denk dat wat we moeten doen is dat we moeten ons inzetten om uit fouten te leren en steeds te proberen het beter te doen. Zou je zeggen dieptepunten? Ik weet het niet. Er zijn een aantal dingen gebeurd waar anderen praten over een dieptepunt. Maar ik denk dat ook die zaken, die uitdagingen ons nog meer bij elkaar hebben gebracht. Dus
Als je kijkt naar het proces van de afgelopen 48 jaar, ik ben even oud als Suriname, dan zie je dat er toch wel, ondanks alles, dat er ontwikkeling is gebracht. We moeten niet vergeten dat we nogmaals die samenstelling van onze bevolking, de samenstelling van onze biodiversiteit, dat een waarde opzicht is voor het land Suriname. Nogmaals, er is nergens anders in de wereld een land als Suriname. Ik mag u zeggen dat ik zeker 5 keren door CARICOM-organisaties of elders ben gevraagd om er te gaan werken voor een zeg maar zeer riant loon, hoge levensstandaard. Maar ik heb altijd nee gezegd. Oké, maar ik heb het voor een reden gedaan. U geeft ook wel aan, dus de biodiversiteit. Maar als wij kijken naar de wijze waarop er wordt omgegaan met de natuurlijke hulpbronnen in Suriname, helpt dat niet aan een verstoring van de biodiversiteit? Ja, we hebben uitdagingen met goud, kleinschalige mijnbouw. Hebben we uitdagingen. En die eigenlijk door middel van wetgeving, door middel van controle, behapbaar gemaakt moeten worden. We zijn er nog niet. Er moet nog veel gedaan worden. We zijn er nog niet. We zijn er nog niet. Ja, dat is inderdaad zo. Als wij vooral Europese geschiedenis nagaan en de geschiedenis van de Europese economie, dan zijn zij al meer dan 1500 jaren verder. Wij van Suriname zijn nog maar een zo jonge republiek dat wij nog niet eens een tiende qua leeftijd, ja, we zijn een per mil al lang gepasseerd, maar een tiende qua leeftijd hebben wij nog niet eens behaald. Dus er zijn nog heel veel uitdagingen. Maar waarom zouden wij ons niet gaan richten op de mogelijkheden die wij volgens wetten, het zij in andere landen, het zij internationaal, maar gericht op Suriname, waarom zouden wij ons dan niet gezamenlijk daarop gaan richten? En dan wil ik direct meenemen het AOW-debakel. Dat de politiek dat oppakt, want uitgaande van wat er in de wet staat, de letter van de wet en kennelijk ook zeer ruim de geest van de wet, hebben dus mensen in Suriname die geboren zijn tot en met 24 november 1960 AOW-rechten opgebouwd. Ja? In plaats van de ecologie aan te tasten, alvast voor dat geld te gaan. Ja? En daarmee kijken van wat is er nog nodig om Suriname om Suriname dus een beetje apart goed te houden. Ik kom even niet op het woord, maar kennelijk gaat u het eruit kunnen halen. Apart goed te houden. Ja, dat wij onze natuurlijke hulpbronnen nu nog niet hoeven aan te tasten. Dat wij wat kunnen achterlaten voor onze nakomelingen. Hoe kijkt u daarnaar als wetenschapper en als politica? Voor wat het betreft het wetenschappelijk gedeelte, ik zou bijna zeggen dank u wel voor uw vraag. Ik denk dat kijk, het ligt dieper. Hè? Als je spiritueel kijkt, we zijn verschillende bevolkingsgroepen en we zijn eigenlijk gekweekt in een verdeel en heer. Het gaat helemaal in onze economie zitten. Dus de manier waarop Suriname is gegroeid, we zijn nog niet uit het, moet ik zeggen, de sfeer van die er is gecreëerd waarop onze economie is gebouwd. Want onze economie is gebouwd uit halen. Net als net vanaf de slavernij, contractarbeid, allemaal halen. Niet voor beterschap voor Suriname zelf. Dus ik denk dat we daaruit moeten komen. Ik heb ooit een lezing van de heer Karel Eckhart gevolgd, waarin hij uitlegt wat de geschiedenis is van onze economie en waarom we die sinusbeweging maken. Er komt één regering die opbouwt, die andere regering die maakt kapot,
komt er weer een regering die opbouwt en dan weer een regering die kapot maakt. Dat is de afgelopen tijd gebeurd en dat is wel 3 keren gebeurd. Toch? Het staat vastgelegd. En ik denk dat we zelf moeten uitzoeken hoe wij het best duurzaam die economie kunnen opbouwen. En dan ga ik een positieve politieke steek geven. Dat is bij het IMF-programma van nu, heeft niet alleen maar met geld te maken. Het heeft te maken met de technische ondersteuning die het IMF ook geeft. En een van de vormen van de technische ondersteuning is betere verdeling van de belastingmiddelen. En het instrument dat daarbij wordt gebruikt is de BTW. De BTW, belasting toegevoegde waarde, die neemt het groot percentage aan de informele sector, neemt het mee ook in de inkomsten van de staat. Waardoor de inkomsten van de staat niet alleen maar gebaseerd zijn op de loontrekker. Wat maakt dat er meer geld in het laadje komt en er een bredere verdeling kan zijn voor bijvoorbeeld de sociaal zwakkeren. Toch? Dus dit is door middel van de technische bijstand van het IMF, dat maakt dat we met een economisch instrument ook de informele sector, waarvan de centrale bankschatting 60% is, of was in 2022, dat die ook mee betaalt. Kijk, Suriname is al 21 jaar bezig met de BTW. Die enkele regering heeft geprobeerd, of zeg maar heeft gedurfd om dat in te sturen. Nu waren we zodanig tegen de rug, we stonden zodanig tegen de rug met onze economie, dat je had geen keus. Toch? Het was een fait accompli. Dus dat zijn zeg maar gebeurtenissen, dat zijn activiteiten die maken dat je economie groeit uit waaruit het is ontstaan. Het groeit uit dat verdeel- en heerssfeer. Dus dat is één van de manieren om een duurzamere, want dat is wat u vraagt. U vraagt waarom doen we niet duurzamere dingen dan alleen bijvoorbeeld onze natuurlijke hulpbronnen raadplegen om inkomsten voor de staat te creëren. Precies daar. Op die manier Precies daar. Ja. Ik zou die vraag op die manier willen beantwoorden. Precies daar bent u gekomen. Het woord duurzame ontwikkeling, daar wilde ik naartoe. En u heeft het gehad over BTW. Ja, en dan wil ik die omschakeling maken naar mevrouw Pokkie. Mevrouw Pokkie, hoe ziet u inzet van BTW waar vooral de kleine man mee geraakt wordt? Want wie ontvangt als eerste BTW? Dat zijn de handelaren, die ondernemers die dan aan de man brengen, dingen aan de man brengen. Ja. Zouden wij ook niet moeten gaan overstappen naar een vermogensbelasting waarbij echt de brede schouders de zware lasten dragen en ook wel die inkomsten brengen in de staatskas? Mevrouw Pokkie. Ik wil starten met die opmerking dat wij als politici moeten goede voorbeeld geven aan de samenleving, aan de burgers. Maar we zien het tegenovergestelde. We zien dat politici of zeg maar regering niet aantonen, want dan wil ik praten over aanpassen. We zijn in een bepaalde situatie beland in het land. We hebben het economisch moeilijk. Oké, het volk moet ingeven. Maar als het volk ingeeft, dan moet de regering een goede voorbeeld geven. Maar dat missen we in de samenleving. Die communicatie. Niet brengen naar het niveau van de burgers, maar op een heel simpele wijze de burgers informeren over de zaken waarmee de regering bezig is. Maar als we zien dat politici, toppers in het land nog een geweldig leven leiden en het geluk van de burgers is dat we nu social media hebben. Ze volgen alles, ze zien alles, ze zien waar toppers zeg maar voertuigen die beschikbaar is om het werk van het volk te doen,
zien we misschien in goudvelden mensen doen hun eigen business, ze draaien hun eigen business met staatsmiddelen. Dat demotiveert het volk. Mevrouw Cheryl heeft het heel goed uitgelegd. Helemaal positief naar voren gebracht. Maar voor de burgers is dat de regeerders, de toppers van het land, ze schetsen een ander beeld. Want als wij ingeven, als zeg maar de potiwas, de mensen die juist hulp nodig hebben van de regering, want de politiek heeft heel veel verpest. De politiek heeft het volk verarmd omdat ze misbruik maken van hun positie. Toppers, regeringen na. Ik heb het niet over een enkele regering. Want precies wat u aanhaalt, breng ik dan ook in. BTW zelfs, die treft in principe de kleine man, als we het zo mogen zeggen. Terwijl als wij naast BTW ook vermogensbelasting gaan heffen, dan zij die zich op welke wijze een vermogen hebben vergaard, ja, die dan belast kan worden, want niet een ieder is belasting schuldig, maar iedereen is belastingplichtig. Alleen, omdat de wet daar een uitzondering, althans een verschil en nuances inbrengt, heb je geen inkomen, dan heb je die schuld niet bij de belasting. Maar je bent wel belastingplichtig het moment dat je inkomen hebt, het moment dat je vermogen hebt. Het moment dat je iets gaat kopen nu, word je dus meteen ingepakt met BTW. Terwijl, heb je een vermogen opgebouwd, we gaan niet eens kijken of het op de juiste wijze is. Ja? Of het malafide of bonafide is. Je hebt een vermogen opgebouwd. Je wordt daarin belast. Ja? En hierna wil ik weer teruggaan naar Gayatri. Als u misschien daarop wil ingaan. Ik wil heel kort ingaan. Ja? De manier van politiekvoering in Suriname zien we dat een heleboel zaken verkeerd gaan. En omdat politici het de afgelopen jaren als je het mij vraagt, we hebben het niet goed gedaan, moesten we eigenlijk beginnen, als je het mij vraagt, bij vermogensbelasting, ja. Want als je begint bij het volk en je hebt als topper, als verantwoordelijke heel veel verpest, dan zou je bij de Bigidagus moeten beginnen, ja. Klopt. Gayatri. Oké, dat is helder. Ja. Ik wil toch verder. Ik ga even twee vragen in één vatten. Waar staan we in jullie optiek op dit moment in Suriname? Waar staan we op dit moment? En wat moet er gebeuren om naar de volgende fase van ontwikkeling te gaan? Naar de volgende fase, hoe kunnen we dat brengen? Zou het niet mooi zijn als met die vraag die twee politica met elkaar in dialoog gaan? Dan luisteren wij mee. Ja, maar en dan grijpen wij in waar dat nodig is. Het wordt mooi. Kijk, het is een dialoogdiscussieprogramma. Het is niet een vraaggesprek. Nee. Ja, maar het is een dialoog. Ja, even de twee politica. Jullie zijn al warm gelopen middels de vorige vragen. Ja, dus het kan heel goed nu staan. Ja, dus jullie twee even dialoog. Wij volgen het. We zijn benieuwd. Waar staan we nu? Ja, waar staan we nu en wat moet er gebeuren om naar de volgende fase te gaan? Ja, ik zou toch, voordat ik die vraag beantwoord, bedankt mevrouw Poppy voor uw betoog. Ik denk dat, want het is ook een vraag die bij ons heeft gespeeld als parlementariër, voor wat betreft de vermogensbelasting. Er moet een behoorlijke upgrade komen van onze belastingdienst. Onze belastingdienst performt onvoldoende. En om die vermogensbelasting in te voeren, vereist dat een bepaalde structuur bij de belastingdienst. En die is er nog niet. Dus vandaar dat er is gekozen voor de belasting toegevoegde waarde, omdat die eigenlijk de hoofdmoot, het belangrijkste is, dat de informele sector ook mee betaalt. Waar we onvoldoende rekening mee hebben gehouden en eigenlijk een beetje hebben gefaald, ja, ik mag het zo zeggen, is die subjectsubsidie.
De subjectsubsidie moet ervoor zorgen dat degenen die klappen van onder andere die BTW vangen, dat die op een goede manier opgevangen worden. Er is geprobeerd met een koopkrachtversterking, maar de spreiding daarvan is nog onvoldoende. Het komt niet voldoende genoeg waar het moet komen. Dus degenen die het echt nodig hebben. En dat komt door een gebrek aan capaciteit en ook door een bestand dat door de jaren heen is vervuild. Dus daar is er inefficiëntie en daar moeten we aan gaan werken. Maar die belasting toegevoegde waarde was zeer, zeer noodzakelijk en had prioriteit boven de vermogensbelasting, omdat onze belastingdienst onvoldoende equipped is om die vermogensbelasting goed op gang te brengen en goed te kunnen innen. Bij de BTW is het makkelijker om te innen. Dan kan je zeggen, ja, maar je straft dan de burger. Nee, er is een systeem door middel van subjectsubsidie om die klappen op te vangen. En een groot deel krijgt het. Maar er is ook een belangrijk deel dat het niet krijgt en het wel zou moeten krijgen. Dus ik zou daarop ook willen reageren. Waar staan we nu? We staan nu op een kruispunt. Onze economie is op een manier hervormd waarbij wij op een punt moeten komen waar wij nooit meer in deze diepte moeten belanden. En dat vind ik goed. Maar het moet op meso- en microniveau moet men het nog voelen in zijn zak. Want we horen onze president en alle andere ministers horen praten over die macro-economische stabiliteit hebben we eindelijk gehaald en die moeten we behouden. Maar er zijn nog uitdagingen. Eén daarvan is die hoge inflatie. Die moet meer omlaag. De inkomsten van de overheid die moeten omhoog. Het moet dus efficiënter. Ik zei het al, onze belastingdienst moet sterker gemaakt worden. En daarmee is men bezig. Maar alleen maar het opleiden van een accountant, een forensische mensen die nodig zijn bij de Belastingdienst kost 4 jaar. Dus daar hebben we nog niet eens gesproken over ervaring. Dus dat is een voorbeeld om te geven waarom onze Belastingdienst nog onvoldoende equipped is. Maar we staan op een belangrijk kruispunt waarbij inderdaad, zoals mevrouw Poekie zegt, de regering needs to lead by example. Ja. Als we het hard hebben, de buikriemen moeten strak getrokken worden, dan moet de regering dat ook doen. En moet zij dat ook laten zien. Op papier vind ik dat we onafhankelijk zijn. We zien dat we op de stoep zijn beland van IMF. Niet zomaar. We hadden bloeiende bedrijven. Denkende aan ons oliepalmbedrijf. Zeg maar onze citrusbedrijven te komen wijnen. Allemaal, als we denken aan bruinzeel, allemaal zijn doodgebloed. We hebben ook een idee of een voornemens of zeg maar om voedselschuur te worden, maar dat missen we allemaal. Dus al met al zeg ik dat we ons politiek model moeten veranderen met z'n allen. Dat een groot deel van ons succes van de natie, ligt in handen van de politici. En er moet een ommekeer komen. Toch? En dat vind ik, dat is een basis. En willen we als politici, als we nog oud denken om te denken van, we kunnen mensen nog zoet houden met pakketten, in welke vorm dan ook hoor. Misschien nu niet meer in de vorm van batjauw, maar door cadeautjes uit te delen, flink voor de verkiezingen. Check maar, komend jaar, dan hoop ik weer een interview te hebben met jullie. Dan ga ik jullie laten zien hoeveel rijstspel, hoeveel, zeg maar, hoe heet het zo? Cassave, machines, rijstspelmolen richting binnenland gaan. Maar de regering zit al 3 jaar plus
er komen maar, die projecten blijven maar uit. Waarom? Omdat we de bevolking afhankelijk willen houden van politici. Dus als ik het kort, als ik showprojecten draai, kort voor de verkiezing, dan gaan ze voor mij kiezen. Het is belachelijk als we denken dat dorpen, Brokopondo is een 1,5 uur verwijderd van Paramaribo. Je hebt nog dorpen in Brokopondo die ontberen van schoon drinkwater uit de kraan en eenmaal 24 uur elektriciteit. Ja, dat is wel duidelijk. Dus dat is één punt. Dus daar zijn we nog. Dus willen we de situatie verbeteren, dan moeten we met onszelf praten, onszelf te raden gaan en eerlijk, niet doen aan zelfbedrog. Wat willen we voor Suriname? In alles wat jullie beiden hebben aangegeven, haal ik eruit dus dat er een vorm van armoedebestrijding moet gaan komen. Maar moeten wij niet afstappen van armoedebestrijding naar welvaartsverbetering? En hoe kunnen we dat poten geven? Ja, denk ik dat moeten we starten bij vorming van de burgers. Scholing. En continu scholing. En die bewustwording, hè, die politieke bewustwording. Waarom moet ik stemmen op Cheryl Dijksteel? Waarom moet ik kiezen voor de NPS? Waarom moet ik kiezen voor VHP? Die ideologie. En niet alleen op papier, hè? Want we hebben allemaal mooie verkiezingsprogramma's op papier, maar het moet in daden omgezet worden. En die politieke bewustwording, daar ben ik al een tijdje bezig. Middels appgroepen, kleine groepen, praten met de mensen van, we moeten niet kijken naar de cadeautjes voor de verkiezing, maar we moeten kijken wat willen we voor ons gebied, wat willen we voor het land Suriname, nationaal. En alles wat we doen moet in het voordeel zijn van het land, van land en volk. We moeten niet doen wat het volk of wat de burgers leuk vinden, maar we moeten ons focussen op wat goed is voor voor ons geliefd land Suriname, land en volk. Cheryl, wat Diana nou zegt, is dat klinkt allemaal heel logisch, hè, maar hoe bewerkstellig je dat vanuit het DNA? Nou, een heel mooie, mijlpaal die we hebben gehad in 2023 is fundamentele verandering van ons kiesstelsel. Dat eigenlijk al langer dan 40 jaren hebben we een kiesstelsel gehad dat gebaseerd was op het districtenstelsel. En nu hebben we een stelsel dat rechtvaardiger is en eerlijker is en dichter bij de aspiraties van het volk. Dus dat is alvast een vorm van een beter instrument om mensen hun stem uit te laten brengen. Over de politieke bewustwording, mevrouw Poki geeft aan dat ze bezig is. Je mag haar persoonlijk adresseren, hoor. Ja, Diana, je geeft aan dat je al bezig bent. Ja. Dat is heel belangrijk. Ik heb voor de verkiezingen heb je regelmatig contact met het volk door live, door verschillende platformen. En ik heb altijd beloofd om ook na mijn DNA, dus dat ik heb gekozen ben in DNA, het contact met het volk te behouden. En ik heb op die manier, heb ik nu al sinds de beëdiging, heb ik elke week een programma van mezelf waarbij ik rapporteer als lid van de Nationale Assemblée wat ik de afgelopen week heb gedaan in de Nationale Assemblée, wat ik anders doe en wat de Nationale Assemblée zelf doet. Dus waarmee houden we ons bezig? Hoe is de procedure? Wat is belangrijk? Waarom is het belangrijk om te weten dat bijvoorbeeld een wet is aangenomen? De kiesregeling enzovoort. Dus dat is ook een manier om de mensen bewust te maken. Diana,
Kun je daarop iets aanvullen of is er nog iets open? Of wat jij zou willen zeggen, wat de DNA zou moeten doen? Van wat jij aangeeft. Ja, ze heeft gesproken over die politieke bewustwording middels haar eigen programma's. Die communicatie richting het volk. Dat is heel top, Cheryl. Vind ik heel top van je. Het contact behouden met de burgers, prima. Maar in DNA, wat ik zelf, dus die richting waar ik toe wil gaan, is dat we de mensen erop wijzen als politici, die zelfredzaamheid. Hè. Ik heb moeite met die afhankelijke positie, naar toppers, naar regeringsgeleerde mensen, die rancune. Dus die rancune is zo verschrikkelijk in het land, Kaitri, Dennis, dat mensen bang zijn om hun mening naar voren te brengen. Ja, dan wil dus we moeten werken naar kritischer burgers. En die burgers gaan ons ook als politici kritisch begeleiden. Ja. En dat moeten we niet als daad van vijandschap. Nou, weet je wat mij ook was opgevallen, Gayatri en dames? Cheryl en Diana, weet je wat mij ook is opgevallen, Gayatri? Niet zo lang terug heeft de regering, want alles, of het nou de vicepresident is of de president of een minister, het is alles vanuit de regering, heeft in Mongo of althans in Marowijnen de mensen voorzien van zaagmachines om podosiri te kunnen produceren. Maar ik vind dat ecologische roofbouw. Want als die mensen de zaagmachines hebben, het is misschien lelijk gezegd, maar het is net een scheermes in de handen van de aap. Nou, je maait alles weg. Ik snap wat je bedoelt. Terwijl de mensen iets meer zouden hebben aan hoe heet dat, een of ander machine of een of ander dat in die boom kon gaan, de rijpe podosiri kon uitschudden, waardoor die boom opnieuw vrucht kan dragen. Nu wordt die boom omgezaagd, alles eromheen wordt omgezaagd, wordt weggemaaid. Dus, want Diana gaf ook aan, het volk wordt door de politiek verarmd. Is dit niet een zuiver voorbeeld van, dames? Maar ook van niet zelfredzaam maken, weet je wel. Je stopt steeds afhankelijk. Je stopt ze iets in hun hand en jongens, ga maar en zorg ervoor dat er voldoende wordt geoogst of zo, want er moet geld binnenkomen. Een ander iets wat ik zelf vind ook, is hoe verhoudt zich dat je de wereld, over de hele wereld het hebt over carbon credits. Hoe verhoudt zich dat daarmee? Ja. Dus jullie mogen, zullen we even Cheryl aan het woord laten, want Cheryl, jij zit in de coalitie, jij bent van de coalitie. Je zit van de DNA. Ze zit niet in de regering, maar wel in de DNA. Ze is in de DNA. Om te controleren wat de regering doet. En de regeringsinstituten. Vertel. Ja, ik denk dat het op zich, het voorbeeld dat u noemde, met de zaag enzovoort. Kijk, als het met een begeleiding wordt gegeven, in die zin dat er andere OB-bomen worden geplant of zo, dat geen kwaad kan. Overigens, het ministerie van AWJ gaat in alle districten, er is gerapporteerd in de begrotingsbehandeling, dat in alle districten worden er cursussen gegeven over zelfredzaamheid. Om met name de jongeren van de straat te houden en dat ze een werk kunnen vinden. Dus en dat is in hoe lang gedaan. De minister gaf aan dat hij sinds 2008 is er geen cursus in Mongo gegeven. Dus dat is wat het ministerie van AWJ probeert te doen. Door met name jongeren een vak aan te leren, zodat ze zichzelf kunnen redden. Ja, dat is duidelijk. Dat is duidelijk, Cheryl, maar dus, hoe vindt er handhaving plaats? Want je moet toch weten of het zo wordt uitgevoerd als dat de bedoeling is en dat het past in het plaatje wat wij willen van Suriname. Ja, dus wat u bedoelt is die monitoring. Ja, de monitoring, ja inderdaad, de monitoring. Ja. En dat is,
En dat is een mooie vraag die ik kan stellen in de tweede ronde van de begrotingsbehandeling. Hoe zit het met die monitoring, minister? Ja, en dan heb ik dus direct richting Diana het volgende. Als kind geboren in het achterland van Suriname. Ik wil niet zeggen binnenland, want heel Suriname is binnenland. Is in het land, is binnen, in het achterland van Suriname. Ja. Tot nu toe is het zo dus dat als je bepaalde vormen van onderwijs wil genieten, je gehouden bent om of naar Paramaribo of dichtbij Paramaribo te komen. Ik ken Brokopondo. Ik heb in Brokopondo gewerkt, ik ben dwars door Brokopondo gegaan, dus ik ken Brokopondo. Ja. Is het niet handig dat er ook gemonitord wordt dat de verschillende onderwijsniveaus naar de behoeften van de gebieden wordt gebracht, zodat bijvoorbeeld in Brokopondo, daar doet men veel aan houtkap, goudwinning, steenslagverzameling, dat er scholen of in ieder geval educatieve instellingen komen die gericht zijn op duurzaam ontwikkeling van de mensen daar en de middelen, zodat ze niet plotseling opraken of dat de ecologie daar helemaal verstoord wordt. Diana. Mag ik heel even, mag ik even te verduidelijken? Bedoel je dat het al vanaf de basisschool of zo? Dat onder andere vanaf de basisschool en dan kan je makkelijker aansluiten, want dan zie je wat de behoefte is. Ja. Okay. Weet je hoeveel diamant in Suriname wordt weggegooid? Want men kent het helemaal niet. Oké. Men kent het helemaal niet. Ja, nou volgens mij is het met dit voorbeeld toch wel even duidelijker. Ja. Diana. Ja, dus als je het mij vraagt, moeten we meer onderzoekingen gaan doen. We moeten proberen om alle districten, dus beleidsmakers, partijen, goed te kennen en mag ik even daarop inhaken? Mag ik even daarop inhaken? Ja. Alle partijen, alle beleidsmakers goed te kennen. Maar het zijn toch, kijk, de partijen en de beleidsmakers, die komen maar voor een bepaalde periode. Maar het zijn toch de ambtenaren die vast zijn in het apparaat. Ja? Ik wil nog niet eens praten over parastatalen hoor, maar gewoon de ambtenaren. Moet daar niet iets naar binnen gebracht worden dat zij het beleid, continuering kunnen blijven geven. Want het zijn de ambtenaren die blijven. Ministers blijven nooit 40 jaar, maar ambtenaren wel. Diana. Juist, maar daarom moeten we komen tot we moeten ons committeren aan een nationaal plan gericht op duurzame ontwikkeling van Suriname. En ik zeg het, Suriname, alle 10 districten. En werken aan dat decentralisatieproces. Ik denk dit zou een heel mooi ding of plan zijn voor de DC's. De DC's eigenlijk, je bent voor je leven DC. Toch? Dus we moeten meer planmatig gericht werken en dat beleid moet, dus elke regering moet ons nationaal programma moet in staat zijn om dat programma om te continueren. Dus er moet een zodanig programma komen die doorloopt. Anders blijven we aan de gang. Het is een karakter van Suriname, hè? Helaas. En dat was voor de verkiezingen, voor de onafhankelijkheid ook zo. Mag ik even daarop ingaan? Even op jouw punt. Het is een karakter van Suriname. Ja, voor de onafhankelijkheid. Is dat niet? Helaas, Is dat niet? Nou, helaas niet, want we zijn nog steeds in een leerproces, dus we kunnen nog niet praten over helaas. Als we al 150 jaar onafhankelijk waren, dan zou ik dat wel pakkend vinden. Maar we zijn nog in de groei, we zijn nog in de bloei. Ja? Is het dan niet iets dat politici, vooral volksvertegenwoordigers op elk niveau, vanaf resortraad tot aan Nationale Assemblée, dat zij gaan waken voor continuering van beleid. Dat er een plan komt, een ontwikkelingsplan. Welke regering, welke coalitie er ook komt, men zal zich in eerste instantie daaraan moeten houden. Is dat ook niet inherent aan? Ja, dat is er al. We hebben een meerjarenontwikkelingsplan. Die loopt meestal 6 jaar ongeveer. Maar wat ik wilde zeggen is dat, want u noemde
ambtenaren. Hè? Ambtenaren, dan denk je aan de overheid. In Suriname is de regering de overheid. En helaas, daarom zeg ik helaas. En dat komt door een oneerbiedig woord, stempel. Dus als er een nieuwe regering komt, dan zet hij zijn eigen mensen enzovoort enzovoort. En dat maakt dat we minder duurzame plannen hebben. Dus we moeten daaruit groeien. Maar dat komt ook, het ligt veel dieper, dat komt door dat verdeel en heers van waar wij komen. Dus zolang wij niet beseffen dat het inderdaad, zoals Diana zegt, het moet planmatig en dat moet partijoverstijgend zijn, dan, zolang we dat niet beseffen, dan gaat dit zo blijven. En daarom zegt de VHP, wij zijn er niet voor de volgende verkiezingen. We werken voor de volgende generatie. Dat is partijoverstijgend. Toch? Dat is een nationale ideologie die wij willen nastreven. En daarom hebben we alle impopulaire maatregelen, er zijn bijna 30 maatregelen genomen voor de hervorming van onze economie. Maar we hebben het door moeten drukken. Want op de een of andere manier konden we niet anders. Nogmaals, we werken voor de volgende generatie. En dat is een nationale visie. We werken niet naar de volgende verkiezingen. Kort samengevat heeft Cheryl het over gehad, dus dat de huidige coalitie meer gericht is op, en vooral de partij waaruit zij komt, meer gericht is op ontwikkeling voor een nalaten voor de volgende generatie en niet van verkiezing naar verkiezing. Ja, dus daar komt het in het kort op neer. Ze heeft de woorden laten vallen stemvee, dat mensen dus als stemvee worden gebruikt. En dan ga ik daarop even voortborduren met Amerika heeft een systeem waarbij iedere regering met zijn eigen administratie komt. In principe wordt met uitzondering van de rechterlijke macht, die steeds wordt aangevuld met een of ander opperrechter of hoge rechter, wordt eigenlijk alles tot aan het niveau van, zoals wij kennen in Suriname, tot aan het niveau van direct afdelingshoofd vallende onder de directie, wordt weggehaald en er komen nieuwe. Ja? En omdat dat ook wel in Amerika werkbaar is, denk ik, en zie ik het ook dat het in Suriname zou kunnen. Het gaat wel, wat voor administratie er ook komt in Amerika, je hebt voortschrijding van beleid. Dus aan het beleid zelf, ja, we make America great again, ja, daar komt niemand aan. Wie er ook komt, zal dat beleid op een of andere wijze moeten voortzetten, in ieder geval in stand moeten houden. Ja? Hoe kijkt u daarna? Dus dat bedoelde ik, hè? Dat woord, dat juiste woord is partijoverstijgend, no? Ja. Dus we moeten, dus ook al komen er die wetten nog niet, maar we moeten met ons allen, dus we moeten aan tafel gaan zitten, de politieke partijen, om te komen tot een nationaal programma. Toch? Een programma voor het land. Dus welke regering dan ook komt, moet dan dat beleid kunnen continueren. Dus meer gericht op duurzame ontwikkeling. Dus dat is een model, ja. Het is een soortgelijke, maar we kunnen alvast werken aan ons eigen strana-ding en een stap vooruit, dus zeg maar een start maken om die richting op te gaan. Maar dat gedoe van die komt, een andere regering komt, we gaan iedereen thuis zetten en technocraten worden thuis gezet, gewoon als de persoon bemoeit met een partij in de oppositie. Je vertrouwt de persoon niet. Je zet de persoon op een of andere dag thuis. Weet je, capabele mensen. Weet je, dus we zouden daarmee echt moeten stoppen. Hè? Dus, wat dat betreft, wat dat betreft hoor ik jullie eigenlijk hetzelfde zeggen. Misschien vanuit een andere insteek,
maar toch wel hetzelfde. Ja, dus in haken Gayatri, even teruggaan op een... ik dacht dat Cheryl sprak over een project betreffende, of die gaat over zelfredzaamheid, welke gestart zal worden. Dus dit jaar het is er al. wordt... SAO. SAO is er al, toch? Ja, dat zeg ik. Dus, maar het gaat erom dus dat programma, SAO niet in de dus SAO is er al. En nu wel. Ja. Oh, maar ze gaan nu, je bedoelt ze gaan nu richting de districten? Yes. Oké, en dus de minister is met het voorstel gekomen dat ze nu een beetje gaan uitbreiden en richting... Nee, dat doen ze al. Maar Cheryl, mijn punt, mijn zorgpunt is dat we wachten. We zitten 3 jaar, dus als regering. Hè. Ik heb het niet over de huidige regering, maar we zitten zeker 3 jaar, een jaar voor de verkiezing. Dan gaan we showprojecten draaien. Vooral als we praten over het binnenland. Hè. Niet planmatig, maar gericht op de kiezers. Hè. Ik moet de mensen meekrijgen om op me te stemmen. Omdat het 2 politica zijn, dat men direct zwaar richting politiek gaat. Maar het is nog altijd de persoonlijke eigen hart en ziel voor Suriname. Waarbij dus deze dingen als voorbeeld aangehaald moeten worden. Maar het programma moet niet gaan omdraaien in een politiek debat. Het is een debat vanuit uzelf. Hoe stel ik mij en hoe voel ik mij in met hart en ziel voor mijn Suriname? Mikondre Trumilobio. Maar met hart en ziel voor mijn Suriname, Mikondre Trumilobio, met tak van omdraai anu paraboto. Ons politiek systeem werkt niet in het voordeel van de bevolking. Dus maar uw systeem, uw eigen systeem, het systeem van Diana zelf, hoe kan Diana haar systeem inzetten, zoals Gayatri en ik met dit programma, ons systeem inzetten om die bewustwording, onder de Surinaamse samenleving, of je nou in Ghana woont, in India of in Siberië, dat je als Sranamang, Kankan Sranamang, weet van waar ik ook ben. Want hoe wij hier ook samenkwamen heeft niet alleen maar te maken met dat grondgebied Suriname, maar hoe wij hier ook samenkwamen, hoe zijn wij hier samen Surinamers geworden? Hoe zijn wij naturaal Surinamers? Dus dat. Ik denk dat mijn systeem, als ik mijn systeem zou mogen noemen, is door middel van mijn programma, wat ik elke week doe. Maar waarom het lijkt alsof wij in de politiek meteen de politiek aangrijpen, omdat we eenmaal in een politieke organisatie zijn en Diana haalt voorbeelden aan van haar politieke geschiedenis, waarvan ze vindt dat het beter moet. Dus het is een stukje, je kan het moeilijk uit elkaar trekken, want je hart en ziel voor Suriname heeft je gebracht in de politiek. Vanaf het begin had ik aangegeven dat ik totaal geen interesse had in de politiek. Maar dat ik uiteindelijk nog wel heb gezegd. Ik heb lange gesprekken gevoerd met mijn oma, met mijn tante, met wie dan ook over, moet ik dit nou doen of niet? Het heeft echt 3 jaar gekost. En dat hart en ziel voor Suriname maakt dat je je ergens gaat aansluiten. En dat je vanuit, omdat je voelt je thuis bij die ideologie, je voelt je thuis bij de manier waarop die politieke partij werkt voor het land. En dus je zou moeilijk kunnen zeggen dat je je eigen systeem moet hebben en daarnaast dat van de politiek. Omdat je bent deel van die organisatie. Je hebt de geschiedenis, je hebt gezien wat er de afgelopen tijd is gebeurd als ik over Diana mag praten. En dat wil je veranderen. En dat ga je doen door je te bewegen, door
zeg maar, te uiten vanuit het invalshoek van de politieke partij waar je hoort. Wat er is, omdat je het alleen niet kan. Nee, maar je moet je eerst in een ideale vinden. Ja, en aan de hand daarvan kijken van hoe jij datgene wat je met hart en ziel wil uitdragen daarin kunt inbedden. Ja. Of niet? Ja, precies. Ja, precies. En Diana, want we willen even naar de afronding gaan. Diana, heel kort. Ja. Ja, dus kijk, alles wat je doet, doe je, ik praat namens Diana, doe ik met hart en ziel. En vanuit de politiek lever ik mijn bijdrage. En ik ben altijd mezelf, je eigen ik, toch? Ik ben opvoeder, toch? En ik voel me opvoeder voor iedereen om me heen. Daar waar ik een bijdrage kan leveren. Bijvoorbeeld als we praten over zelfredzaamheid. Ik heb nooit van de tuin gehouden, toch? Maar de afgelopen jaren heb ik gezien hoe mensen huilen. Mensen zijn in een bepaalde situatie beland waar ze helemaal niet meer uitkomen. Maar dan zie je een groot stuk grond naast hun huis en ze doen er niks mee. Wel, ik maak de mensen in mijn omgeving bewust van. Tot wat staat je? Pranwa pepre, pranwa wabong antrua. Weet je, zo kan je een hele hoop besparen. En ik heb heel veel mensen geïnteresseerd om zichzelf te redden. Dus dat geld wat je zou gebruiken om naar die groenteboer te gaan, kan je gebruiken bijvoorbeeld om te betalen voor je nutsvoorzieningen. Dat is duidelijk. Dat je die zelfbewustwording voor zelfredzaamheid dicht bij de mensen begint. Ja? Oké. Weet je wat mooi is in dat wat Diana aangeeft? Ja, ik ben jaren heb ik in de padvinderij gezeten in Suriname. En ik ben jaren padvindersleider geweest. En ik heb op Bennispark gewoond. En daar had je in die tijd, zeker tot 1998, voordat ik dus naar Nederland kwam, had je een aantal openstaande percelen. Wat deed ik dan met mijn padvinders? Ja, we planten op al die openstaande lege percelen die niet bebouwd waren. Soms zelfs bebouwd, maar niemand woonde daar. Planten wij. En die vorm van zelfredzaamheid, wat wij oogsten, werd in eerste instantie verdeeld onder die padvinders. Vooral die jongens. Wij leiders kwamen bijna niet aan bod. En wat dan overbleef, verkochten we in de buurt. En dat kwam in onze kas. Waarmee we dus makkelijk op kamp konden gaan. We hoefden geen hand op te houden. En als ik hoor dus dat Diana dat nu ook inzet, dan voel ik dus dat iets waarin ik ook heb deelgenomen, want ik weet niet of ik ermee ben begonnen, dat het nog voortschrijdt. Kijk, dat soort dingen zijn voortschrijding van beleid als voorbeeld. Ja, dat is inderdaad zo. Ja, en even, het is duidelijk, wil ik jullie beiden vragen, er is veel gezegd en ik moet zeggen, er zijn in de kern willen jullie hetzelfde, want daar proberen we ook in dit programma met elkaar naar te gaan, van kijken wat je wil. Cheryl, heb je iets van Diana gehoord waarvan je zegt van, goh, dat is een goed idee. Ja, dat is een goed idee. En dat zou ik toch graag tot handen en voeten willen geven. Het laatste wat ze heeft gezegd, dat is zo dichtbij. Ik mag u meegeven dat ik al 20 jaar die groente koop. Omdat mijn partner fanatiek is in die zin dat hij zoiets heeft van, ik weet niet of die dingen bespoten zijn. Ik wil niet dat er groente meer verkocht wordt. Ja, maar dat is een andere motivatie, hè? Dat is een andere motivatie. Maar dat zeg ik, het heeft een andere oorsprong, maar het is hetzelfde model dat gebruikt wordt om, en wat ik ook in mijn programma zeg, van die zelfredzaamheid. Een ander voorbeeld dat ik noem, is hoe je de mensen bewust kan maken, is dat ik de afgelopen 3 weken al, heeft de BSB aangegeven
dat je tot en met $5.000 per maand mag kopen. Een hele lange tijd hebben we dat niet gehad in ons land. Vanaf januari is de belastingvrije grens verhoogd naar $9.400 en de belastingcijfers zijn verruimd. Dat wil zeggen dat mensen meer geld overhouden, dus de koopkracht gaat een beetje omhoog. En heb ik het advies gegeven van gebruik je geld niet zomaar. Al is het een $100 dat je kan kopen. Als je 12 maanden lang $100 hebt gekocht, heb je aan het eind van het jaar $1.200. En als je belegt, kun je leuke dingen doen van die rente. Toch? Dus dat is dicht bij de mensen. Net als wat Diana zegt, je moet ook proberen om dicht bij de mensen adviezen te geven die ze kunnen helpen om bijvoorbeeld te sparen, om goed met geld om te gaan. Weet je, dus ik denk dat we heel dicht bij elkaar zitten. En dat in idee, zeg maar in ideologie. En dat je aan ons kan zien dat het volk het belangrijkste is, het volksbelang. We horen veel mensen ook zeggen, die samenleving. In ons parlement hoor je dat ook, die samenleving. Ik heb ervoor gekozen om te praten over onze samenleving, mijn samenleving. Ja. Dat brengt dat wij-gevoel op. Dat zijn kleine dingen die je moet gebruiken om aan te geven dat je het met het volk meent en dat je dicht bij ze bent, dat je niet ver bent. Ik heb al 20 jaar lang, of 25 jaar lang, even kijken, mijn dochter is 25 jaar, ja, heb ik lang dit nummer. Ik heb nooit een ander nummer gehad. Snap je? Het lijkt op propaganda, maar dat zijn kleine dingen die aangeven dat je het wel meent met de mensen die je vertegenwoordigt. Dat die drempel om jou te bereiken, dat die er in principe niet is. En ik zie bij Diana, als ik zo hoor, dat het hetzelfde is. Ja, dus dan gaan we over naar Diana. Zijn we hetzelfde. Ja, Diana, wat zou je van Cheryl willen meenemen? Ja, dus dat ze bezig is met het volk. Dus nadat ze gekozen is, dus dat Annevirus Revi, die afvolkus is bezig met de bewustwordingscampagne. Ze vormt de mensen, ze geeft voorlichting, ze praat over budgettering. Dat komt het volk ten goede. Dat spreekt me echt aan. Ja. Dus we kunnen wel vaststellen dat iedereen eigenlijk in het kern hetzelfde wilt. Maar de weg ernaartoe wel eens anders bewandeld. Ja. Iedereen heeft zijn eigen pad, hè. En onze paden zijn al uitgestippeld. Als gelovige, dan geloof ik sterker in dat alles maar abel passie. Toch? Ja. Maar we willen... Ja, wat zeg je? Wat zeg je, Cheryl? Ik zeg voorbestemming. Voorbestemming. Juist. Ja. Ja, oké. Nou, ik moet zeggen, ik vind het fijn om te horen dat jullie op één lijn zitten eigenlijk. Hè? En nu gaan we echt ons zeg maar opinie maken, zijn mening laten geven over het geheel van wat er hier besproken is. En dat is Michael Soedama, die gaat nu komen en zich bij ons voegen. Dus het is spannend, dames. Wat vindt hij van wat er allemaal langsgekomen is? Gayatri, kijk, we hebben heel veel van deze twee dames kunnen leren. Ik alvast. Ik wel. Ja, die openheid van zaken die zij hebben willen geven. Ook zich kwetsbaar opstellen. Het zegt veel. Dus dat, het is, alvast deze twee dames met hartelijk dank. Voorschot in hart en ziel. Met hart en ziel voor Suriname. Dat kunnen we zeker vaststellen. Ja. Dat kunnen we zeker vaststellen. Maar wij laten het aan de bestuurskundige politicoloog over om zijn blik hierover te werpen. Ja. Hij komt er zo aan. En aan de andere kant is het dus ook wel zo dat ik dit deel van het programma, dit begin,
een beetje als geslaagd ervaart. Ik weet niet hoe de dames ernaar kijken. Hoe hebben jullie het ervaren, Cheryl? Authentiek, puur. Wat zei je? Authentiek, puur. Authentiek, hè? Ja. Diana? Ja, dus puur vanuit jouw hart en ziel. Dus dat is geweldig. Top. Ja. Ja. En dan hopen we dat we daarmee inderdaad de mensen kunnen bereiken. En het was al gezegd van dat ze keuzes maken op basis van realiteit, van ratio, weet je, met hun ratio. Onze opiniemaker, Michael Soedama, is er al, dus spannend wat hij allemaal te vertellen heeft. Michael, dit is Michael Soedama. Goedendag. Hi. Hij is aan het woord. Er is veel gezegd, vooral voor een eerste keer. Laat ik als eerste even zeggen van, joh, eigenlijk wat ik hoor is iedereen het erover eens. Iedereen die heeft gewoon hart en ziel voor Suriname. Iedereen die wil dat gewoon het land vooruit gaat, de mensen vooruit gaat en dat het gewoon een mooie toekomst is. Wat mij eigenlijk als eerste opviel, los van wat er hier is gezegd, maar tijdens de afgelopen verkiezingen, en volgens mij Diana had het ook al genoemd, is inderdaad dat er tijdens verkiezingen cadeautjes worden uitgedeeld. Ik ben geboren in Nederland, de verkiezingen hier meermaals meegemaakt, maar dat is iets dat ken ik absoluut niet. Dat je met een voedselpakket naar mensen gaat. En dan denk ik bij mezelf, er wordt hier heel veel gezegd van zelfredzaamheid. Cheryl heeft de cursus, biedt ze aan. Dan denk ik, laten we even verder denken. In die zin. En dat hoor ik jullie allebei zeggen. Die zelfredzaamheid creëert. Dan denk ik, in plaats van die cadeautjes te geven, geef die mensen zaden. Zodat ze zelf die dingen kunnen planten. Geef ze een hengel, dat ze zelf kunnen vissen. Geef ze de kennis mee. Dat ze dat kunnen doen. In plaats van een cadeautje geven waarmee iemand zeg maar voor 4 weken eten heeft. En nou ja, dan moet je maar zelf uitzoeken wat je kan. En daarop voortbordurend, jullie hebben het allebei over een nationaal programma, partijoverstijgend werken. Dan kun je dit ook daarin meevoeren. En heel eerlijk, als jullie het voor elkaar krijgen, dat Suriname, dat alle partijen partijoverstijgend gaan werken, geloof me, daar kan de Nederlandse politiek nog heel wat van leren. Want hier krijgen ze het niet voor elkaar. Wel heel veel roepen, maar hier lukt het niet. Dus echt, ik hoop, allebei dames, zet je ervoor in, krijg alle partijen samen en de wereld kan wat leren van Suriname. Nou, dankjewel Michael. Dankjewel. Ja, dat is toch wel, het past helemaal in onze hart en ziel voor Suriname. En ondanks het feit dat hij niet in Suriname is geboren, heeft hij zijn hart en ziel voor Suriname. Ja, je hoorde het. Dankjewel Michael. Dank. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Ja. Oké. Dames. Doeg. Dames. Ja. Dankjewel dames. Ik wil ook dank zeggen aan iedereen die heeft gekeken en zo zijn eigen gedachten daarover heeft. En ook aan de crew van Matapi TV die dit dus feilloos laat lopen. En speciale dank aan de directeur van Matapi TV, Ronaldo Veldwachter. Want we hebben het steeds over de doelstelling van dit programma. Maar dat is zijn missie. En dat komt echt uit zijn hart en ziel voor Suriname. Dus Ronaldo, hartstikke bedankt dat je ons allemaal daarmee hebt gemotiveerd om hiertoe te komen. Jouw integere missie heeft ons vandaag bij elkaar gebracht. Dank je wel. En kijkers, dank voor de aandacht. Alle goeds wensen wij u voor vandaag, morgen, overmorgen en daarna. En graag tot de volgende keer, de laatste zondag van februari. Ja, ook van mijn kant een danken en een groeten. En onze programma's worden, dus zoals Gayatri zegt, met hart en ziel voor Suriname. Elke laatste zondag van de maand is er een nieuwe aflevering. En wij gaan zo steeds in gesprek met de Surinaamse samenleving, waar ook ter wereld. Bedankt voor het kijken. En
dat u het verder deelt. Bedankt voor het deelnemen. Ik wil nog iemand in beeld brengen om Cheryl te groeten. Ja, en dat is... Ja, die staat te zwaaien aan de achterkant, maar hij zal toch in beeld komen. Ja. John Dijkstil. John Dijkstil. Ja, maar je gaat hem zo niet zien. John aan de voorzijde, die is onze floor manager. Ja. En die leidt alles hier in goede lijnen. Ja. Die leidt alles hier in goede lijnen. Ja. John, kijk. Cheryl, John Dijkstil. Hallo. Onze floor manager. Onze floor manager. Ja. En ja, altijd last but not least, but the best. Dankjewel Dennis, dat je mijn gastpresentator hebt willen zijn. Alsjeblieft ook en met alle graagte gedaan. Ja. We doen het met hart en ziel voor Suriname. Suriname. Dag.